Martin Luther King had ooit de uitspraak I have a dream, bij iedereen wel bekend. Zijn droom was een ideale samenleving waar wit, zwart, atheïst of religieus vrij, gelijk en waardevol was. Toen Martin Luther King deze uitspraak deed, was de realiteit dat de wereld klaar wakker was. Maar langzamerhand is onze samenleving in slaap gesukkeld en werd de droom die Martin Luther King ambieerde werkelijkheid, onze droom. In het Westen was er tolerantie, gelijkheid en eenheid. Tot 7 januari 2015, toen onze droom veranderde in een regelrechte nachtmerrie. Door de aanslag in Parijs op Charlie Hebdo werden we zwetend wakker gemaakt en uit onze droom gehaald. Er overheerste woede, angst en onwerkelijkheid. Woede, omdat we niet konden bevatten waarom iemand ons wakker zou willen maken en we net zo lekker in slaap waren. Angst, omdat we niet wisten wat er aan de hand was en vreesden voor wat komen zou. En onwerkelijkheid, omdat we niet wisten en nog steeds niet waarom iemand ons uit deze droom zou willen halen. Maar niet iedereen werd wakker. Charlie knipperde eenmaal met zijn ogen en draaide zich daarna weer om. Hij hoorde de schoten wel. Maar zijn wil om te blijven slapen was groter dan het geweld. Zijn geloof in de droom was zo groot dat hij het niet wilde verliezen. Zijn overtuiging dat deze droom iets bijzonders was, hield hem slapende. Anderen gingen naar buiten en schreeuwden om wraak, zonder het besef dat ze met hun geschreeuw alleen maar de mensen wakker hielden. Het volk wakker hield. Het volk van haar droom afhield. Onze droom, onze idealen, onze samenleving. Moeten we dat opgeven en geweld beantwoorden met geweld? Moeten wij onze eigen regels overtreden omdat anderen ze niet accepteren? Moeten wij ontwaken en alles doen wat we in onze droom verafschuwden? Ik denk het niet. Ik denk dat we net als Charlie moeten zijn en ons niet van de wijs moeten laten brengen door terreur, geweld of misdaad. Nous sommes Charlie. Et Charlie est le rêve de tout le monde. Wij zijn allemaal Charlie. En Charlie is de droom van ons allemaal. Dank u wel.